85 is ze nou. En dit is Geert de Vries die 12 keer urenlang bij haar thuis zit om haar levensverhaal op te schreeuwen. En het in de ik-vorm stalte Jan in een schitterend vorm boek. Mijn eerste reactie weer, maakt dat nou? Ja. Dus want ik had wel eens een keertje een schalke eerhand op dit soort dingen. Dat ik zei, nou ja, er wilde geen biografie schrijven van iemand die mijn huishouding die had in die tijd dat ik dwaande weer met het schrijven en met de journalistiek. Zin en in rijn, herinnering uit de snijs dan hoort er snij. Het is begonnen bij Pieters Hill. Die zei, uw wekkerklok staat stil. En nou, zei Pieter niet net slim. Je nou is boorman, vreeg het hem. Ja, draagt zijn leefde als een paraplu. Een oranje paraplu. Car il pleut dans la rue. Want het megelt in de huizen. Want het stoorrijnt op het loon. Maar de lietse skiere vrouw in het skiere heelal draagt de oranje paraplu. Tini Mulder is benamend bekend door haar dichtwerk, maar haar roman over de Tweede Wereldoorlog, Tin Is, baseren op haar eigen ondervindings, kwam boven in de Frieske kanon. Elk zin en haar verhaal. Soms lieds. Een vals persoonsbewijs van iemand die het onderzoeken moest. Waar wie dat? En waarom? Josijn is geen Geert, het moet net alleen hoe de oorlog gaan. Waarom? Nou, de oorlog ga ik nog schreeuwen, Sjoerd. Ik bedoel, ik had zijn idee, daar had ik me zeggen wel zijn. En ik ga zijn wat ik kwijt wil. En dat is pas op voor racisme, voor al dat soort dingen. Want het begint Leeds en het rent uit op Auschwitz. Dus die boodschap heb ik nog uitgebracht. Mij zo'n onderneming wist nooit wat de hele wereld zijn is. Hè? Dus ik weet net wat Tini Mulder, als ze nog echt alles wel verteld had. Ik hier een paar mijlezers en die waren er ook wel heel kritisch op. Onder andere Tini haar dochter Rikst. Dus ik denk net dat ze vol achterhouden had. Maar ja, je weet het nooit. Uws mem is uws mem is uws mem. Uws mem is Tini. Uws mem is Tini Mulder. Die liet los wat ze los lieten wil. Liet net los wat ze net los lieten wil. Een wiefke eigenwies. Vrouw met paraplu. Een oranje paraplu. Qui danse bravant la rue. Ja, ik ga ook wel eens mensen sleept. Had ik dan weer een heel verhaal verteld hier. Dan dacht ik, wat heb ik nou verteld? Wat heb ik erbij bijlitten? Wat vergotten heb ik vallen litten? In mijn verhalen. En, maar ja, denk ik dan dat er eerst, wat net in het boek stiert, dat missen de meeste lezers toch net. Wat nou nog na zo'n boek? Ja, ik ga nou het gevoel weer dat ik weer even creatief aan de gang maak, ijs. Ik weet net wat er voor komt, maar dat zo eigenlijk wel matten, ja. Er moet dan een mooie dichtbundel uitkomen. Een mooie cyclus of een mooie serie. Of weer wat in de geest van columns. Ja, ja. In die stijl van schreeuwen van mijn columns. Ik bedoel, dat zoek ik wel weer eens wat aan het waanwollen. En nou ja, ik zal Geert missen. Ja, hij had een hele aardige biechtvader, wist je.